zijn we even een blokje om aan het doen, dacht ik. Ik dacht, eentje, het is zo lekker weer. Moet je... Ah, pick your ring. Wat is dit dan? Dit heb ik nog nooit gezien, kijkers. Au, Jotem. Wat lekker. Ah, ik wil die donut. Die roze. Hij staat er ook maar voor de helft op. Ah, kijkers. Wat een lekkere donuts allemaal. Die wil ik wel hebben, hoor. Echt waar. Hé? Waar ben jij? Waar kom jij nou mee vandaan? Ah, moet je zien. Ah, wat een coole wagen. Van wie is deze? Oh, kijk eens. Eerst de donuts, toen dit, hé. Ah! Ik heb hier zoveel zin in. Ik wil deze hebben. Hoe kom ik hier? Klimmen. Wat een zwaar hek, hé. We gaan eens nou hier naar de kijkers. Maar eerst de donuts. Nou, ik ben erop geklommen, hoor. Ah, ik wil dit hebben. Wat een lekkere donut. Ah, ah, mijn rug alweer. Ah, daar is hij. Oh, wat een coole wacht. Wat is die groot, hè? Zo, wat is deze groot? Wow. Ah, moet je zien. En hij heeft die voorkant hier, die lichten. Ah, welk model is dit? Deze ken ik helemaal niet. Ik heb wel de wielen. De wielen zijn van de 9 en iets. Die kan ik nu wel zien. Van de V24 Suppressed Charged. Ah, wat cool. Ah, en het motorblokje, de benzinetap. Kijk eens, wie is deze? Ik denk dat het geen probleem zou zijn als we deze auto stiekem zouden pakken. Weet je wat dan ook het plan is, kijkers? We gaan hem gewoon pakken. We gaan hem gewoon pakken. Hij zou vast... Ah, wat een coole wagen. Kijk hoe groot hij is. Ah, even het interieur ook gewoon, hè. Ah, moet je zien, hè. Ah, de zachte achterkant. Ah, dit menu hier. Kijk, de rode Yankee Boost button. Die gaat veranderd worden in Yankee Boost button. Ah, hij is wel heel traag, hoor, deze auto. Ah, weet je wat we gaan doen? We gaan hem gewoon monteren op. Roel heeft al die tijd bij mijn huis gestaan. Maar hij gaat hier helemaal niet in passen. Kijk, hij gaat helemaal niet in, au, in mijn garage passen. Hier, het gaat toch nooit lukken? Maar, kijkers, daar hadden wij toevallig een oplossing voor. Het laatste video had ik jullie allemaal gevraagd. Hé, Yankee, welke garage zou ik nemen? Ja, als ik ben Henkie, dus dat zeiden jullie. Maar, jullie hebben allemaal massaal garage 1 en 2 gezegd. Wat moet ik nou doen? Dus ik heb een leuk idee. We gaan voor deze episode gaan we naar garage 1. En dan gaan we die episode daarna naar garage 2. We gaan ze gewoon allebei een keertje doen. En dan wisselen we het af. En dat is een hele kleine... Mijn panto! Waar is mijn panto? Ah, als Roy weer de panto heeft genomen. Ah, Roy, je moet altijd zeggen als je de panto neemt. Of op zijn minst het papiertje daar laten. Maar het maakt niet uit. We gaan gewoon nu naar de eerste garage. Ik weet niet hoe we hem gaan noemen. Henkie's coole garage bij het riool in de buurt. Dat is de naam. Nou, dan moeten we eerst helemaal daarheen rijden. Nou, hij is zo ontzettend traag. Ah, oh, dat gaat zo lang duren. Kijk eens, tot zo. Nou, kijk eens. We zijn er, hoor. We kunnen niet met deze auto door de geheime ingang. Want deze is veel te groot om door de geheime ingang te gaan. Dus we zouden nog even kijken of we hierin passen. Open nu. Kijk, hier passen we in. Het is wel een buitenklusje dus. Oh, oppassen wielen. Ah, oh, maar hier staan we, hoor. Kijk eens, ik kom hem wel even omdraaien. Nou, kijk eens, daar staat hij, hoor. Kijk hem nou even shinen dan. Oh, wat is hier cool, hé. Deze gaan we vandaag monteren, kijkers. Dit wordt een leuk klusje. Ik ga gelijk mijn hamer pakken. Oh, daar gaan we. Ah, ik heb al wat apparatuur hier neergelegd. Ik heb mijn moordbout sleutel. Ik heb mijn brandblusser, wat velgen, mijn laptop. Ah, wat cool. We gaan hem monteren. Oké, kijkers, hij is nu nog wel groen. En kijk, groen is een mooie kleur, maar niet deze kleur groen. Dus wat ik in gedachten had, was een mooie, hele abstracte roze kleur. Met een accent van een licht lijmgroen kleurtje erin. Waardoor we de velgen ook met in parallel contact kunnen krijgen. Waardoor de context weer klopt met de auto en de kleuren als die ook roze zijn. Maar om echter dan vervolgens de wiel spoor achter te laten rook. Die dan wel weer lijmgroen te maken. Om daarmee het accent te vergroten en de possibiliteiten te verhelderen. Snappen jullie hem? Zo, ik heb net even mijn emmers met mijn verf teruggezet. Ik heb hier mijn spuitbus die daar staat hier. Deze, daarboven zie je hem. Die heb ik even teruggezet, want ik heb hem helemaal gespoten. En in de lak gezet. Kijk nou! Wat is hij mooi! Ah,
de kleuren zijn al helemaal goed. Het is zo opgedroogd, want ik heb mijn Henkie superspuit gebruikt. En oh, kijk, hij glimt ook zo mooi, zie je? Dat glimmende, en hij heeft een beetje een groen accentje door het roze zitten. Dat zie je niet heel erg, maar dat zien we misschien zo meteen meer. En de wielen zijn mooi nu. En de kleuren, contrast. Oh, Jotte, wat is hij mooi. Maar nu hebben we nog één probleem. Kijk, hier ligt nog een oud wiel die er eerst onder zat. Ik heb ook de wielen gelijk geüpgrade. Ik denk als de velgen een mooi kleurtje krijgen, krijgen de wielen ook gelijk een unbreakable upgrade. Dus wat nu moet gaan gebeuren is de snelheid. Hij is nu nog veel te traag, hé. Moet je zien. Althans, dat zagen jullie net. Hij was zo ontzettend traag. Dus wat we even gaan doen, is we gaan er even in zitten. En dan gaan we even knutselen aan de motor. Eens even kijken wat voor motor PK die heeft. En de toeter doet het ook echt heel raar. Hele rare toeter is het. Kan ook allemaal stukken beter. Dus wat we gaan doen is we gaan even aan de motor klussen. Die staat hier vast wel ergens. En dan gaan we even kijken wat we kunnen doen. Oh, oh, ik knoei een beetje. Oh, dat maakt niet zozeer uit, denk ik. Kijk eens, ik heb wat Henkie V-Power erin gegooid. Maar ik knoeide een beetje. En toen lag daar een beetje benzine. Maar dat maakt niet uit, kan gebeuren. Maar de hele tank zit weer vol. Oh, en hij is snel nu. Kijk eens. Oh. Kijk eens, ik heb van alles gedaan even snel. Ik heb de motor opgevoerd. Dat is het enige wat ik eigenlijk zou doen, de motor opvoeren. Maar toen dacht ik van, nou, er kan nog wel een klein klusje hier. En een koplampje daar. En een Henkie noodrem hier. En een Henkie boostbutton daar. En toen was hij ineens helemaal af. Ik vertel dat ik er een beetje lang heb over gedaan. Ik heb er wel een heel half uur over gedaan om deze auto zo... Een half uur, kijk eens, het duurt zo lang. Normaal doe ik dat binnen 10 minuten. Maar dat komt omdat het een grote auto is, dus daar kan ik niks aan doen. Maar we gaan nog heel even één laatste dingetje pakken en dan gaan we een testritje maken. Oh, de laatste plan. Niet naar mijn plan kijken, kijkers. Dit plan is voor een veel later onderzoek dat ik jullie ooit eens ga vertellen. Ah, mijn Henkie Z-Type schroeven draaien. Die was ik bijna vergeten. Ik moet de Z-Type, mag ik wel niet achterlaten. Kijk eens, we gaan een testritje maken. Ik heb hier zoveel zin in. Hij is zo veel sneller dan dat hij was, hè. En hij is geüpgraded. Hij is nu van mij. Oké, kijk eens. We gaan even hier naar beneden. Oh, pas op, auto. Want we hebben hier... Ga maar door. Je mag van mij. We hebben hier namelijk ons geheim... Ik moet even heel voorzichtig. Oh, hij is wel heel snel, merk ik al. Hier naar beneden. Sorry, hek. Ik moet het hek ooit eens een keer echt weghalen. Oh, bocht maken. Oké, kijk eens. We zijn er. We zijn er. Ik heb ook een leuke nieuwe toeter toegevoegd. Nou, die wil ik wel eens eerst laten horen. Kijk. Zijn jullie er helemaal klaar voor? We gaan een Henkie-ritje maken. En ik heb een automatisch magnetisch veld eronder gezet. Wat me als het goed is naar de grond zou moeten trekken. Op het moment dat het te gevaarlijk wordt. Dan hoef ik minder denk ik de boostbutton te gebruiken. Dus 3, 2, 1. Gassen! We gaan gewoon nog een keer. Kijk eens, help me! Deze derde niet, het magnetische veld werkt niet. Kijk eens, op de voetjes. Op de voetjes. Wow, hey. Kijk eens. Ik denk niet dat het magnetische veld werkt. Of hij is geïnverteerd, dat kan ook. Ah, misschien is het magnetische veld wel geïnverteerd. Oftewel omgedraaid. En zorgt hij dat ik juist naar de bovenkant ga. Oh, wat is dat? Er lag een steen of een boom. Oh. Wow. Hier, kijk, zie je wat nu? Boom, nu trok hij me wel weer naar de vloer. Oké, dan gaan we. Dan gaan we. We willen zo snel mogelijk. We willen die snelheid zo hoog mogelijk krijgen. Hé, mijn magnetische veld trekt me tegen de muur. Nou, is dat nou eens even lullig? Nou, nu kom ik hier gewoon niet meer uit. Oké, kijkers, ik heb even Esteban opgebeld en ik mocht zijn garage lenen. Maar ik in plaats van dat ik zijn garage ga gebruiken. Hoppa, ga ik het vliegveld gebruiken, want dit is zo'n grote auto. En ik heb zoveel meer ruimte nodig. Dus we gaan even het vliegveld betreden. Hou voorzichtig. En we gaan even kijken of we hier heel ver mee kunnen komen op het vliegveld. Open nu! Oké, nou, we zijn er. Dan gaan we even kijken. Voorzichtig. Nou, ik heb een idee. Wat nou als we hier rechts beginnen? We gaan zo meteen hier rechts... Neem even een krappe bocht. Wat is die mooie? Kijk eens de auto met de turbo tuning. Oh, dan slippen we hier. Scoot. Oké, kijk eens. We hebben hier de landingsbaan. Of de opstijgbaan is dit, sorry. We gaan even kijken hoe ver wij kunnen komen. In 3, 2, 1, go. Niet te lang haasten. Gewoon gaan ervoor. Henkie, noodrem. Maar ging snel, hé. We hebben een langere baan nodig. En we gaan niet te lang treuzelen. We gaan er gewoon weg voor. Het is niet meer aftellen nu. Het is gewoon gaan. Gewoon gaan met die banaan. Oh.
heeft ons heel erg gered, kijkers. Wat leuk! Nou, we proberen het gewoon nog een keer. Gassen. Wat is dit? Kijkers, kijk eens help. Oh, de auto. Hij is ontspoord, denk ik. Kijkers, help me. Kijkers toch, help. Oh, hij kan sturen onderweg. Oh, pas op. Oh. Waar ben ik nou weer beland? Oh, wat is dit toch allemaal? Waar ben ik nou? Kijk eens, moet je zien wat ik hier heb gezien. Prepare for takeoff. En met een aanloopje. Oh, dit gaan we doen. Prepare for takeoff in 3, 2 en 1. Ja, wow, kijk eens. Oh, jot, we blijven maar vliegen. Gaan we nog naar beneden? Ik word een beetje bang. Oh, ik word misselijk. Oh, mijn god, laat los. Oh, wow. Oh jee. Kijk eens, mijn auto. Auto, nee. Ah. Oh, kijkers. Ik ben zo misselijk van dat. Oh, ik ga bijna. Oh, wat was het? Even mijn tijd nemen, hoor. Kijk eens toch. Wat een avontuur. Ik denk dat ik wel genoeg heb voor vandaag. Ik ben zo... Oh, ik moet oppassen. Ik ben zo... Mijn voorhoofd. Even. Wat was dat een avontuur, kijkers. Ik ga denk ik maar toch even een documentaire thuis kijken. Want ik ben zo misselijk door dit avontuur, hé. Ik ben zo ver weggevlogen telkens. Jotem, wat dan? Oké, weet je. We gaan instappen. En ik heb genoeg gehad voor vandaag. Want dat ging eventjes helemaal buiten mijn bolletje, hoor. Ik voel me ook helemaal niet zo lekker. We gaan veel te hard telkens. Wat een avontuur is dit telkens, hé. Nou, weet je, we gaan even naar huis. We zijn er, kijkers. We zijn er. Ik kan ook helemaal niet meer goed sturen. Nou, weet je, we zetten hem gewoon hier neer. We houden hem gewoon hier. En dan, ik voel me zo misselijk. Ik ga even rennen. Maar dat is ook zo moeilijk. Jezus, hé. Ik heb zo last van mijn rug. Oké, mijn bezem. Nou weet je, kijk eens. We gaan in documentaire binnen kijken. Oké. Rustig omhoog. Rustig. Denk je, open de deur. Kan gebeuren. Wat een avontuur was dit weer, kijkers. Dank jullie wel voor het kijken allemaal. Ik kijk even naar de vloeren, want als ik het gevoel heb als ik omhoog pak, kan mijn camera wel onder me. Dank jullie wel voor het kijken naar deze video, kijkers. Als jullie het leuk vonden, doe dan allemaal een duimpje omhoog. Abonneer dan maar even. Abonneer is heel leuk. En like is ook heel leuk. Want ik doe heel veel moeite in het monteren. Dat weten jullie. Dus abonneer, like de video. En dan zie ik jullie denk ik weer bij de volgende montervideo. Of een andere video. Misschien weer Roblox of zo. Want na dit avontuur denk ik dat ik even weer mijn Roblox op ga starten. En een potje Phantom Forces of zo ga doen. Dus dank jullie wel voor het kijken. Allemaal liken, allemaal abonneren. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei. Yeah.